Begin van de wedstrijd, eerste ongeval van Harkemasse Boys. Bergsma, mooie combinatie, met Van der Meulen. Bergsma laat de bal rond op Bishop en dan is het 1-0 voor Harkemasse Boys. Maar de goal wordt oorkaart. Want de scheidsrechter zei dat deze bal van Arjen Bergsma achterwest had. En dat is heegst twijfelachtig. Eleveld kopt hem terug naar Van der Meulen. Eleveld rent zelfs terug en dat zocht Oebele Skokker. Mooie paas van Skokker op Eleveld. Eigenig met Tabarima, maar die pakte de inzet van Eleveld. Een goede mogelijkheid voor de onvaller van Harkemasse Boys. Van der Meulen op Slager. Slordig van Slager en dan de omschakeling bij Spakenburg. Ricky van den Berg, eigenig met de Vries. Maar dan de prima ingreep van Slager die zijn eigen fout herstelt. Maar de corner bloed van Cels wil staan. Maar het was de peel. Adam Jeni kopt de bal eruit. Danny van der Meerakker, prima actie. Van der Meerakker met Scott en dan Jacob de Vries. Och, die krijgt de bal op de reg. Ongelukkig moment voor de keeper van Harkemasse Boys. En zo werd het 1-0 voor Spakenburg via Van der Meerakker. Dit dochter goed. Maar dan had er geluk dat de Vries de bal kwijt is. En hem dan ongelukkig op de reg krijgt. Van der Meerakker. Op Harry Zwarthoed. Die is zien direct het zinstander kwijt. Zwarthoed maar de vastzet op Mohamedou. Het publiek juicht al, maar de bal gaat naast. Marien Willemsen, de eerste ongeval van Spakenburg, is voor dadelijk raak. Want daar zit Van der Meerakker op het goede plak. En zij is het correct nooit, skoft 2-0 voor Spakenburg. De oor met een vastzet van Willemsen. En dan zit Van der Meerakker ook wel heel vrij. Schokker, maar de hoekskop. Op Eleveld, toch een goede kans, ja, werd voor de onvaller van de Boys. En hij baalt ervan. Zwarthoed. Bal op naar inkopt, naar Ricky van den Berg. Knappe actie van Van den Berg en dan het wipperke. Maar de bal gaat correct door de goal van Jacob de Vries. Weer een hoekskop van Schokker. Balbloed hing je bij Jeni. Wat een pegel, maar hij gaat correct door. Satrunt Harkemasse Boys toch wel om. Van den Berg. De hoekskop nou aan de andere kant. Komt uit bij Harry Zwarthoed. Komt hij maar een vastzet? Nee, hij doet het er niet een keer. Oh, wat een prachtig doelpunt van Harry Zwarthoed. 3-0 voor Spakenburg. Hij zocht de vrijheid in de vierde hoeken bij Jacob de Vries en plaatste hem er geweldig mooi in. En in de slotfase dan jouwt Harkemasse Boys vanzelfs rond de voort achterin. Dit is Riley Ignacio, die is rapper bij de bal als Jacob de Vries. En haalt er het oersjoch, Ignacio, ja de dochter, naar Van der Meerakker. Van der Meerakker waarom? Op een oorinvaller Maarten Woudenberg en dan is het 4-0. Ja, dit voetballt Spakenburg geweldig uit. Van der Meerakker maar de controle en Woudenberg maakt Scott. En Harkemasse Boys gaat het onderuit maar 4-0 in Spakenburg.